Oh, ik gewoon maar in de kluis. Oké, nou, ik realiseer het me niet, maar ik heb dus een goal op film. Het is 2-0. Jongens, super tof dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Deze vlog begin ik nu in de auto onderweg naar de supermarkt. Want we gaan even eten halen voor morgen. Want morgen vieren we onze verjaardag. En we zijn mijn moeder en ik. Er komt er allemaal familie en zo, maar daar moeten we natuurlijk even allemaal spullen voor hebben. Dus dat gaan we nu even halen. Als ik terug ben ga ik eten en dan naar de sportschool met Danny en Stefan. En dan zie ik jullie als ik thuis ben zo. Goed, onder het boodschappen doen moet ik nog even een brief posten. Die ga ik even naar de post brengen. Mijn moeder die is alvast naar binnen om boodschappen te gaan doen. Ik ga gewoon even deze brief posten. Dan ga ik zo meteen terug de supermarkt in. Ga ik mijn moeder zoeken en helpen met de spullen bij elkaar te zoeken voor morgen. Ik heb er echt super veel zin in. Echt bizar. Doei. Nou, brief gepost. Nu op zoek naar de Oostergrote zoektocht in de supermarkt. Naar mijn moeder. Dat wordt echt nog feest om haar te gaan vinden. Goed, we zijn thuis. Het is nu alleen nog een kwestie van de spullen uit de auto halen. En dan ga ik zo meteen eten. En ik eet lasagne. En lasagne is lekker. Ik heb net lekker lasagne gegeten. En even lekker een smoothie van mijn moeder gehad. Dat lekker smoothie gemaakt. Altijd lekker. Het was met sinaasappel en banaan, geloof ik. Was op zich wel lekker. Daarna heb ik lekker mijn lasagne opgechapt. En nu ben ik onderweg naar de sportschool. Tenminste, ik ben onderweg naar Danny. En dan ga ik Danny ophalen. En dan met Danny ga ik naar de sportschool. Ik ga weer van 7:30 tot 7:30 sporten, zoals elke week. En man, wat is het fucking koud. Het is echt bizar hoe koud het is. Ik fiets nu mooi op mijn gemaakte fiets. Jee, nu ben ik weer blij. Want hij was laatst weer stuk. Maar hij doet het weer. Ja, hij werkt weer. En dan zie ik Danny zo. Ik wil nu wel gewoon even echt wat gaan doen. Want vorige keer, niet vorige week. Vorige week was het niet gegaan. En de week daarvoor ook niet. Want de week daarvoor was ik aan het zwemmen. En vorige week was ik natuurlijk ziek. Maar ja. Die laatste keer dat ik er was, hadden we echt geen fuck gedaan. En ik wil nu wel weer aan de gang. Aangezien ik ook al een tijdje niet ben geweest. Dus ja, let's go. Ik zit nu op een soort van bank. Het is gewoon een bank. Ik heb hier om 7:30 met hem afgesproken. Het is nu, ik zal even mijn telefoon erbij pakken. Het is nu 10:50. Hij zou hier om 10:50 ook zijn. Dus ik zal hem zo meteen wel tegenkomen, denk ik. En dan zie ik Danny zo meteen wel hierin komen. En als het nog langer duurt, dan haal ik hem gewoon op. Dan ga ik wel gewoon naar hem toe. Dus ja. Oké, ik heb echt geen geduld. Ik ga wel gewoon naar Danny toe. Ik heb 3 minuten gewacht. Boeien, I don't care. Hij woont hier 100 meter vandaan, dus ik haal hem gewoon op. Jezus, wat is het trouwens? Teringdruk. Ik ga hem gewoon ophalen. Want ik heb geen zin om te wachten. Dus ja. Anders zit ik daar ook weer 30 jaar. Geen zin in. Hoi. Oké, goed. Ik ben nu met Danny. Gaan mooi sporten met Stefan. We zijn wat later dan normaal, maar dat maakt niet uit. En we zijn nu met Danny. En Danny zit heel mooi te fietsen op de kleine fiets. En we gaan naar de sportschool en dan gaan we alles doen. En dat doen we net zoals elke week. En dan wordt het weer een hele standaard vlog op vrijdag. Boeit niet. Dat maakt niet uit. Maar morgen wordt het wel anders. Dan zijn we er bijna. En dan waarschijnlijk als ik terug ga is het alweer donker. En daar heb ik geen zin in, want dan wordt het nog kouder. En het is nu ook koud en dat is kut, want ik haat koud. Ik wil warm. Oké, doei. Net terug van de sportschool. We hebben net gesport. Ik moet Joey even bereiken, want ik wil tickets gaan bestellen voor de... maar hij reageert niet met het geld, dus ja, moet even kijken. Goedemorgen, het is zaterdagochtend. Gisteravond ben ik naar huis gegaan, naar de sportschool. Toen heb ik een hele avond nog even een beetje gekloot, tv gekeken en even wat opgezocht en wat besteld voor mijn moeder.
voor de nieuwe e-reader. En daarna ben ik in slaap gevallen en ik heb eigenlijk niet meer gevlogd toen. Dus het was gisteren, of tenminste, net was het dus een beetje raar afgesloten. Maar het is nu in ieder geval zaterdag, dus dat jullie het even weten. Ik ga even mijn spullen pakken voor de voetbal, want ik ga zo voetballen. We moeten tegen Texel. En ja, het is voor mij al een tijdje terug dat ik heb gevoetbald, aangezien ik vorige week ziek was. En het weekend daarvoor was het afgelast, dus we hebben nu eindelijk weer een wedstrijd. Ik heb net gegeten, ik moet mijn haar alleen nog wel even doen. Want ik ben net wakker, tenminste niet net wakker, want ik heb wel gedoucht. Ik ben ongeveer 2 uurtjes wakker of zo. En dan moet ik zo meteen nog even mijn haar doen, maar ik ga nu even mijn spullen pakken. En ik moet zo meteen daarheen al, naar de voetbal. Voor de rest van de dag, vanavond de verjaardag. En hopelijk wordt het gezellig. Vast wel, tuurlijk. Het is altijd gezellig. Maar ja, ik ga nu gewoon even mijn spullen pakken. Want zo'n voetballen zonder voetbalspullen, dat is ook niet helemaal handig. Zo, nou, mijn tas is ingepakt. Ik heb hem hier even neergezet op mijn bed. En dan ga ik nu even mijn haar doen, want ik heb het nog steeds niet gedaan. Moet ik wel even doen. En dan gaan we zo meteen naar het voetbalveld. Gaan we daar even warming up doen en dan de wedstrijd spelen en dan weer naar huis. Het is echt fucking koud buiten, dus ik heb eigenlijk helemaal geen zin om te gaan voetballen. Het lijkt misschien heel warm, maar het is -2. En daar heb ik echt geen zin in. Daarin te gaan voetballen. Dus ik heb voor de zekerheid heb ik ook even mijn thermobroeken en thermoshirt in mijn voetbaltas gedaan. Ik krijg het in ieder geval niet koud tijdens de wedstrijd. Ik ga nu even eten en mijn haar doen en dan ga ik naar de voetbal toe. Zo, ik heb even mijn haar gedaan, gegeten, spullen gepakt en dan kan ik nu onderweg naar de voetbal. Ik ga ook even mijn fiets pakken nu. Ah, kijk dan. Ze lief voor het spelen. Finna! Hi! Oh, hoi kat. Ben je er ook op? Hoi. Ik ga nu gewoon even mijn fiets pakken. Race ik even naar de voetbal, want ik ben op zich best wel laat. Maar ik kom vast wel op tijd. En dan... Goh, ik ben mijn fucking sleutel vergeten te pakken. Oh, man, oh, man, oh, man, oh, man. Ze stalkt me. Help. Maar ik heb nu even mijn sleutels. Ik kom niet heel ver zonder sleutels natuurlijk. En dan doe ik even de scheur open, pak mijn fiets. Ik pak even mijn fiets en dan zie ik jullie zo onderweg. Ik ga geheid te laat komen, kutzooi. Het is 25 en ik moest daar om 30:30 moest ik daar zijn. Het is nu 21:55. Ik moet echt opschieten en ik heb geen zin om fucking snel te gaan fietsen. En het is inderdaad fucking koud waar ik al bang voor was. Dus het is maar goed dat ik mijn thermokleding in mijn tas heb zet hier achterop. Want dan krijg ik het in ieder geval niet koud op het veld. Maar nu wel onderweg, godverdomme. En ik heb geen zin in kou, maar het is wel koud. Fuck. Ik begin weer eens als wissel. De kant. Dat is de tegenstander en het wordt echt helemaal top. We zijn dus van helft veranderd. We zitten nu weer in een andere dugout. Oh, het is begonnen. Het is begonnen. Aanbieden, heren, kom op. Ballen.
begonnen. We hebben net de eerste helft gespeeld. Het is net begonnen dus. We staan 1-0 voor. Het staat alleen niet op film, want toen stond ik in het veld. Dus ik kon niet filmen. Maar we staan in ieder geval 1-0 voor. Het gaat lekker. Oké, nou, ik realiseer het me niet, maar ik heb dus een goal op film. Het is 2-0. Woe. Blijf je nou in je rug, in je rug, in je rug. Kijk achter je. Ja, kom maar. Kijk achter je. Zeg, Mopka, schil het. Goed. 2-1. Godverdomme. 2-1. We verwachten blijven zo. Gewonnen, we hebben gewonnen. 2-1. We hebben 2-1 gewonnen. Ja. Zijn we blij? Nee. Woe. We hadden een beetje struggles tweede helft, maar het is wel gelukt nu. We hebben 2-1 gewonnen, dus ik moet alleen wel de was mee. Godverdomme. Ja. Ja, niet lachen. Ja. moet ik die was in de wasmachine? Ik heb geen zin. Moet je dat doen of doe je zelf? Weet ik niet, dat zie ik zo wel. Kijken of ik het moet doen. Maar ja, in ieder geval na een hele tijd weer gewonnen. Oh, ze hebben één wissel. Zo, ik ben onderweg naar huis. Ik heb de was voorop op mijn rekje. Dan ga ik naar huis en dan thuis gaan we verder met de voorbereidingen voor vanavond natuurlijk, voor de verjaardag. Wat ik voor de rest ga doen, ik heb geen idee. Dan doe ik de voetbalkleren even in de wasmachine. En dan ga ik lekker eten en dan ga ik de voorbereidingen doen voor vanavond. Ik ben thuis. Oh, ik ben fucking uitgeput. Dan moet ik nog eten maken. Ik moet de was nog in de wasmachine doen wat hier ligt. Van de voetbal. Oh, ik wil eerst even eten. Want ik heb echt honger. Hey, Finne. Hey. Nou, ben je ook weer blij? Ik ga gewoon even eten maken. Ik ruim dit even op. En dan ga ik zo meteen kijken wat ik ga doen. En dan is de ketchup op. En dan moet je ketchup gaan halen. Dus ik ben nu onderweg naar de Jumbo. Om even een fles ketchup voor mijn moeder te halen. Ik moet nog haasten ook, want het is, 5:30 geweest en 6:00 gaat de winkel dicht. Dus ik moet dat even snel doen. Joey komt zometeen ook even, die gaat even geld pinnen. Tenminste, als het goed is. En dan geeft hij dat geld aan mij en dan kan ik tickets bestellen. Want wij gaan samen ergens heen, dat hou ik nog even geheim. Daar komt nog een video over. Maar die video komt pas in mei, maar ik moet er wel tickets voor bestellen. En dat geld komt hij zo meteen even brengen. Dus hij komt zo meteen ook. Maar ja, ik red het vast wel, want ik ben er bijna. Dus dat komt wel goed. Zo, ik heb net even de ketchup gehaald. En ik heb ook even een zak extra patat gehaald. Dat was ook nodig. Ik heb Joey net gebeld. Of hij nog kwam. Maar hij komt het vanavond brengen. Hij komt gewoon naar de verjaardag. En dan brengt hij het geld. Dus ik ga nu gewoon weer naar huis. En dan ga ik eten. Avondeten. Geen idee wat we eten. Een of andere falafel of zo. Ik weet niet eens wat het is, maar dat zal wel. En dan voorbereiden voor het feestje eigenlijk. Maar voor nu breng ik even de zak patat en de ketchup thuis. Nu denk ik misschien, waar de fuck heb je de ketchup? Maar die zit in mijn jaszak. Dus ja, ik ga naar huis. Nou, ik ben weer thuis. Ik ga binnen even de zak met patat op zijn plek leggen. En dan ga ik naar binnen. En dan hoop ik dat we kunnen eten. Ik denk het wel, want ik ben een tijdje weg geweest, een half uurtje of zo. Als ik denk dat we dan kunnen eten. En dan zie ik jullie zo meteen als ik klaar ben met eten. En dan ga ik even gamen, denk ik. Ik vlog nu even een stukje boven, want beneden is iedereen bezig met schoonmaken en zo. En dat is... dat maakt een beetje veel lawaai, dus een beetje kut om te vloggen. We zijn allemaal nog bezig met het schoonmaken en opruimen en zo. En het is nu volgens mij 7:30 geloof ik. En om 8:00 komt iedereen. Dus ja, we zijn lekker bezig. En dan komt straks iedereen hier naartoe al even zitten en dan wordt het super gezellig. Goed, nou, we zijn al een aantal uurtjes verder. Danny is er nu, hoi. Jaro is er ook, maar die wil niet op beeld. We zijn gewoon lekker met z'n drieën GTA aan het doen. Gewoon aan het kloten. Het kut is... Of nou ja, het kutte. Het is evengoed wel hartstikke gezellig. Maar
heel veel mensen hadden afgezegd, want er zouden eigenlijk heel veel mensen komen. Maar het is even goed gezellig daarnaast dus. A few moments later. Nou, het is inmiddels weer 1 uur. De jongens zijn weg, Jaro en Dennis zijn weg. Ik heb even alles opgeruimd hier. Beetje opgeruimd. En dan ga ik voor nu slapen, want ik ben echt fucking moe. Beneden zitten nog allemaal mensen, maar dat boeit me allemaal niet. Ik ga gewoon slapen, want als je moe bent, moet je gewoon gaan slapen. Anders ben je de volgende dag echt niet te doen. Maar ja, ik heb hier even alle kaarten en zo allemaal neergelegd. En dan ga ik naar bed. Dan wil ik voor deze zaterdag de vlog afsluiten. En dan zie ik jullie morgenochtend op zondag. De dag dat ik ga editen en gamen en voor de rest gaan fuck doen. Joey is nog wel langs geweest. Die heeft even het geld. Heeft even meegenomen. Zodat we de tickets kunnen bestellen. Waar dus binnenkort, tenminste in mei, die video over komt. Goedemorgen, het is zondagochtend. Ik heb echt fucking lekker geslapen. Echt niet normaal. Ik ben al een paar uurtjes wakker. Het is al 2:15. Ik heb nog niet gegeten, dat nog niet. Maar ik ben gelijk gaan bewerken. Ik ben die nu gedeeltelijk aan het opslaan. Dus zometeen kan ik dan ja, of naar buiten of zo, of gamen met Jaro. Zodat ik die vlog gewoon lekker af heb. Dat ik dat ook niet meer hoef te doen. Het enige wat ik nu nog hoef te doen is even lekker te gaan eten. Dat ga ik ook zeker doen. En dan ga ik zo meteen weer verder editen en gamen of naar buiten. Ik zie wel. Zo, lekker broodje filet gegeten. Ik heb daarna mijn kamer heel klein beetje opgeruimd. Maar niet heel erg of zo. Ik gooi nu de PlayStation aan. Want dan ga ik gamen met Jaro. En ik heb ook deze heerlijke fucking koekjes. Ik hou echt van deze dingen. Ik denk dat sommige van jullie ze wel zullen kennen, maar ik vind ze echt geweldig. Kijk, ik doe deze even aan. Mijn kamer is wel heel stoffig, maar ik ga vanavond gewoon even stofzuigen. Daar heb ik nu geen zin in. Ik vind het een beetje kut, want ik wil eigenlijk wel heel graag naar buiten. Maar ik heb geen idee wat de fuck ik dan buiten moet doen, want het is wel super lekker weer. Dat wel. Maar ik heb gewoon puur geen fuck te doen buiten. Dus ik ga gewoon online met Jaro. Vanavond ga ik de vlog online zetten. Of in ieder geval renderen. Ik heb hem nu al grotendeels afbewerkt. Ik moet alleen, want ik heb vrijdag en zaterdag al bewerkt. Ik moet alleen zondag nog bewerken, dus vandaag. En ja, het komt helemaal goed zo. Ja.